Ik roep de delegaties op om in gezamenlijk dialoog zich te richten op de verlichting van de uitdagingen. Op alle deelgebieden van het Koninkrijk worden wij geconfronteerd met een toenemende migratiestroom. Wij moeten van elkaar leren hoe daarmee om te gaan. Het democratisch deficit en de verbeteringen van de relaties binnen het Koninkrijk wordt ook ditmaal uitvoerig besproken. We weten dat er een gruwelijke oorlog woedt op het Europese continent. En samen met veel andere landen blijft Nederland de Oekraïners steunen in hun strijd tegen de Russische overheersers. Met humanitaire hulp, financiële steun en wapens. Van een totaal andere orde, maar impactvol voor veel mensen, zijn de hoge energieprijzen. We kampen daar al een hele tijd mee en de oorlog tussen Rusland en Oekraïne heeft dit verder verergerd. However, it is still important to discuss the reforms in general and if they are indeed fitting for the countries. We also look forward to our discussion on the migrant flows within the kingdom and the discussion on slavery and the effects of colonialism on our now and our future. Eenzijdig worden landsaangelegenheden omgezet in koningsrijksaangelegenheden, waar de eilanden hun eigenaarschap verliezen. Duidelijke voorbeelden hiervan zijn de Coho en de Raft. Tot heden staat Aruba onder enorme druk voor de acceptatie van de Raft in ruil voor herfinanciering. Hoe kunnen wij ons koloniale verleden verwerken, het democratisch deficit verkleinen, indien de beslissingen 9000 kilometer ver weg worden genomen zonder rekening te houden met de eigenaarschap, de wil, de autonomie, de zeggenschap en de inbreng van de landen?